Stone 2. Asking for and giving detailed information. Why do you think his show is such a success? Waarom denk jij dat zijn show zo'n succes is? Why do you think the comedy club is worth visiting? Waarom denk jij dat de comedy club een bezoekje waard is? What sort of jokes does this comedian tell? Wat voor soort grapjes vertelt deze komiek? What sort of stories does he like to tell? Wat voor verhalen vindt hij leuk om te vertellen? Don't you think the show is brilliant? Vind je de show niet geweldig? Don't you think this guy is wonderful? Vind je niet dat deze vent geweldig is? This club seems to be the best place to see new comedy talent. Deze club lijkt de beste plek om nieuw komisch talent te zien. The open mic night is a great opportunity to experience what stand-up is all about. De open mic night is een geweldige kans om te ervaren wat stand-up nou eigenlijk allemaal is. Most of his jokes are about funny incidents in his own life. De meeste van zijn grappen gaan over grappige gebeurtenissen in zijn eigen leven. They deal with recent events. Ze gaan dan over recente gebeurtenissen. The stories make fun of the media. De verhalen die houden de media een beetje voor de gek. Yes, it is great. The actors tell jokes that always make me laugh. Ja, het is geweldig. De acteurs vertellen grappen die me altijd aan het lachen maken. Yes, the show is awesome. They do great impressions of celebrities. Ja, de show is fantastisch. Ze doen heel goed imitaties van beroemdheden. They come up with hilarious pranks. Ze komen met heel erg goede grappen.